Voor deze aflevering van Limburg van Boven zitten we in Midden-Limburg. In Horn, om precies te zijn. Aan de rand van deze plaats ligt een parel van een kasteel. Kasteel Horn is gebouwd op een natuurlijke verhoging. Daar komt de naam van het kasteel ook vandaan. Het woord Horn gaat terug naar het Germaans voor heuvel of hoek in een moerassig land. Kasteel Horn is een van de oudste, nog intacte ringburchten in ons land. De torens en het poortgebouw zijn met elkaar verbonden met uit mergel opgetrokken kasteelmuren. Het kasteel dateert vermoedelijk uit de 10e of 11e eeuw. Het wordt voor het eerst vermeld in een brief van 1243. Daarin staat dat Willem, heer van Horn en Altena, het kasteel in leen heeft gekregen. De burcht is dan een lucratief plekje, omdat het vlak langs de druk bevaarde Maas ligt. Alle boten die voorbij komen, moeten tol betalen. Als de loop van de Maas verandert, is het met de tolheffing gedaan. Hoewel ze er niet altijd wonen, blijft kasteel Horn tot 1798 in het bezit van de familie van Horn. Dan komt het in het bezit van de familie Gérard Magnier uit Luik. Familie Magnier is nog steeds bewoner van het kasteel. Rond het kasteel ligt een in landschapsstijl aangelegd park. Oorspronkelijk had de burcht 4 halfronde torens, een woongebouw en een poortgebouw, verbonden door de ringmuur. In het begin van de 15e eeuw verdwenen 2 van de 4 torens en een deel van de ringmuur, omdat het woongebouw werd vergroot. Ook werd het oude poortgebouw verbouwd tot woonruimte. Aan de noordwestkant van het oude poortgebouw werd een nieuw poortgebouw gebouwd. Woonruimte en poortgebouwen vormen nu een L-vormig gebouw. We verlaten Horn en gaan op weg naar een ander kasteel in Limburg. Dus graag tot de volgende Limburg van Boven.